Nicolas Storm, 2-0 gewonnen van Roeselare. Ja, voelt goed, denk ik. Ik denk dat we de match vrij goed aangepakt hebben. En dat die eerste goal vrij vroeg viel en dat we de match uiteindelijk gecontroleerd hebben. En ik zeg het, natuurlijk als het zo lang 1-0 blijft, is het altijd wat opletten voor een counter. Maar dan met de 2-0 was de match uiteindelijk volledig over. Ja. Ja, op het einde kreeg Roeselare dan uiteindelijk toch nog een kans. Hè? Het stond nog altijd 1-0. Ja, dat is zo. Als je niet snel die 2-0 maakt, dan weet je dat het nog moeilijk kan worden. En ik zeg, vanachter zat bij ons vrij goed vandaag en dat zag je ook. En buiten dat ene tegenprikken van Roeselare denk ik dat we niet echt in een probleem gekomen zijn. En dan uiteindelijk is het wel wat opletten, maar dan is het goed dat we uiteindelijk nog die 2-0 maken op het einde. Ja. En jij scoorde op je verjaardag. Je wordt vandaag, je bent 23 geworden. Dat is schitterend, daar kan je alleen maar van dromen. Ja, zeker en vast. Ik had een beetje een voorgevoel, want ik had ook naar mijn mama gestuurd van kijk, ik heb het gevoel dat ik vandaag ga scoren. En dat gebeurt ook en dat voelt goed dat ik de ploeg daarmee kan helpen. Ja. Dan mag er vanavond nog een klein beetje gefeest worden. Ja, een klein beetje, maar niet te veel, want dinsdag is het alweer een match tegen Cercle. Dus, ja. Dan kan je nog eens spelen op je veld waar het allemaal voor jou begon, hè, daar in Brugge. Vind je dat leuk? Ja, zeker en vast. Ik speel er heel graag, want inderdaad, zoals je zegt, is het voor mij daar begonnen. En, nee, het voelt goed om daar weer te kunnen spelen nu dinsdag en hopelijk kunnen we 3 punten meepakken. Ja.